de knees. Op de staffies planken van de shore, hield Marden een Virgil de Geboortiek de Vast. Aurelius Lodewijk de Vries stond nam die verdik jaar stilte en een waarheid droeg die zijn paard, voor, als een heilig geheim in een oude zadeltas had bewaard. 3 weken voor dit moment van openbaring ontwaakte de boerderie, de zonnebloem, zoals altijd met het geluid van hanen en de geur van verse koffie uit de keuken. Marden de Vries, 62 jaar oud, hield zich aan dezelfde routine die hij van zijn grootvader had herfd voor zonsopgang opstaan, door de mystieke weilanden van de Achterhoek lopen, het vee controleren en praten met voor, zijn meest trouwe metgezel, sinds hij hem als veulen van de markt in Wintersveek had gehaald. Het woosbruine paard was altijd al zachtaardig, intelligent, bijna menselijk in zijn gebaren geweest. Meer dan 10 jaar had hij de zadel zonder weerstand geaccepteerd, was hij over de bergpaden geraset, had hij geholpen bij het vee met de precisie van iemand die elke beweging van zijn eigenaar begreep. Maar op die septemberochtend, toen Marden zich met de door de tijd versleten leren zadel naderde, week voor terug. Wat is er, jongen? Mompelde Marden verbaasd. Heb je je ergens bezeerd? Het paard blies even op, zijn neuskaten verweet, zijn ogen gefixeerd op de zadel, alsof deze een onzichtbare bedreiging droeg. Marden streek over de rug van het dier op zoek naar verwondingen, maar vond niets. Hij probeerde opnieuw de zadel te plaatsen, en voor reageerde heviger. Hij hinnikte luid, en geluid dat als een klacht door de bergen weerklonk. Rustig, rustig, zei Marden, terwijl hij de nek van het paard eit. Het zal wel een slechte dag zijn, maar het was niet alleen een slechte dag. De volgende ochtend herhaalde de scène zich, en de daaropvolgende, en elke ochtend van de daaropvolgende week. Voor die altijd de verlenging van Mardens benen over de velden was geweest, weigerde nu absoluut de zadel. De boer begon zich zorgen te maken. Hij belde eerst dokter Schaak, een gepensioneerde dierenarts, die de dieren in de regio nog steeds uit pure passie behandelde. De magere man met wit haar en een bril met een metalen montuur onderzocht, voor urenlang. Hij betastte elke centimeter van zijn rug, controleerde zijn ruggengraat, zijn ribben, zocht naar tekenen van pijn of ontsteking. Er is niets mis met hem, Marden, zei Schaak, terwijl hij zich over zijn hoofd krabde. Fysiek is hij perfect. Misschien is het iets, nou ja, emotioneels. Emotioneel? Marden fronste zijn wenkbrauwen. Paarden hebben nu emoties, jazeker, en jij weet dat beter dan wie dan ook. Dit paard kent je al jaren. Als hij de zadel afweest, kan het zijn dat hij iets voelt wat wij niet zien. Marden was niet helemaal overtuigd, maar hij respecteerde de mening van de oude dierenarts. Hij probeerde verschillende benaderingen. Hij verving het zadeldek, paste de singels aan, overwoog zelfs een nieuwe zadel te kopen. Niets hielp. Voor bleef onverzettelijk. De frustratie groeide. Marden was afhankelijk van het paard om de uitgestrekte weilanden van de boerderij te doorkruisen, de hekken te controleren, het vee te leiden. Zonder hem te kunnen bereiden, voelde hij zich beperkt, ouder dan hij was. Erger nog, hij voelde dat hij de band met zijn meest loyale metgezel verloor. De nachten werden lang en bedachtzaam. Zittend op de veranda, kijkend naar Voor die in de wei nabij het huis graaste, maalden Mardens herinneringen door zijn hoofd. Hij herinnerde zich, toen hij het paard kocht, nog jong, vol energie en hoop. In die tijd maakte Annelies nog deel uit van zijn leven, of beter gezegd, was ze nog niet zo abrupt en mysterieus verdwenen. Annelies, de naam deed nog steeds pijn na al die tijd. Zij was zijn eerste en enige ware liefde, de vrouw die zijn dagen met licht en zijn nachten met dromen had gevuld. De dochter van de buurman had de blauwste ogen die Marden ooit had gezien, en een lach die de vogels louder deed zingen. Ze hadden 2 jaar een relatie, plannen gemaakt om te trouwen, gedroomd van kinderen. Toen verdween ze van de ene op de andere dag.
Haar familie zei dat Annelies besloten had om haar leven in de grote stad te proberen, dat ze het eenvoudige leven op het platteland niet langer wilde. Marden geloofde nooit helemaal in die versie. Hij kende Annelies, wist hoezeer ze van dat land hield, hoe ze met liefde sprak over de familietradities, de dieren, de cyclus van de gewassen. Het was niet logisch dat ze gewoon alles en iedereen achterliet, zonder een woord, zonder afscheid. Maandenlang zocht Marden naar haar. Hij reisde naar Arnhem, later naar Amsterdam, volgend vage aanwijzingen en geruchten. Hij vond haar nooit. Na verloop van tijd nestelde de pijn zich in zijn borst, als een zware steen, en leerde hij ermee leven, zich volledig wijdende aan de boerderij en de dier. Het was in deze periode van rouw en eenzaamheid dat voor in zijn leven kwam. Het jonge paard met zijn gouden vacht en vrije geest bracht een beetje vreugde terug in Mardens dagen. Het was alsof het dier zijn pijn begreep en hem wilde helpen het gewicht van de afwezigheid te dragen. Nu voor de zadel afwees, kon Marden een vreemd gevoel niet vermijden, alsof het verleden probeerde met hem te praten via het gedrag van het paard. Maar dit idee leek hem te absurd om serieus te nemen. In de tweede week van Boers verzet besloot Marden om hulp te zoeken bij mevrouw Jans, de meest gerespecteerde kruidenvrouw van de regio. De oude vrouw, met haar altijd in een noot opgestoken witte haren en ogen die verder dan het voor de hand liggende leken te zien, ontving hem in haar eenvoudige huis, vol geneeskrachtige kruiden en heilige beelden. Heb je gebracht wat ik je vroeg? Vroeg ze terwijl ze een kamillethee bereidde. Marden knikte en haalde een paar manen haar van Boer uit zijn tas. Mevrouw Jans nam de haren voorzichtig aan, wreef ermee tussen haar vingers, sloot haar ogen even. Dit paard probeert je iets te laten zien, Marden, zei ze, haar ogen langzaam openend. Het is geen ziekte, geen koppigheid. Het is alsof hij een geheim bewaart en de tijd gekomen is om het te onthullen. Wat voor geheim, mevrouw Jans? Ik weet het niet zeker, zoon. Maar dieren voelen dingen aan die wij mensen soms over het hoofd zien. Ze zijn meer verbonden met geesten, met de energieën van het verleden. Als voor de zadel niet accepteert, komt dat misschien omdat er iets met de zadel is, of met haar, dat ontdekt moet worden. Marden verliet het huis van mevrouw Jans meer verward dan tevoren. Hoe kon er een geheim in de zadel zitten? Het was dezelfde zadel die hij al jaren gebruikte, geërfd van zijn vader, gemaakt door de meest bekwame zadelmaker van de regio. Hij had nooit iets bijzonders opgemerkt, behalve dat hij stevig en comfortabel was. Maar de woorden van mevrouw Jans echoeerden in zijn gedachten. Die avond ging hij naar de stal en onderzocht hij de zadel bij het licht van een olielamp. Hij streek over elk detail van het bewerkte leer, over de metalen gespen, over de naden. Alles leek normaal, behalve er zat een oude lap stof onder in de zadel, tussen het leer en de vulling. Marden wist altijd al van het bestaan van die lap stof. Zijn vader had hem verteld dat het een soort bescherming was, een familietraditie. Hij had er nooit aan gedacht om hem te verwijderen, uit bijgeloof en respect voor het geheugen van zijn vader. Maar nu voor de zadel al 2 weken weigert, begon hij zich af te vragen of hij niet dieper moest onderzoeken. Misschien zat er wel iets wat het paard stoorde, een geur, een energie, die alleen het dier kon waarnemen. De dagen sleepten zich voort. Marden probeerde zichzelf te overtuigen dat het gedrag van Boer uiteindelijk zou veranderen, dat alles weer normaal zou worden. Maar het paard bleef onverbiddelijk. Erger nog, Marden begon te merken dat Boer hem met een andere intensiteit aankeek, alsof hij probeerde iets belangrijks te communiceren, wat hij niet kon begrijpen. Toen nam hij een drastische beslissing, misschien moest hij Boer verkopen. Het idee deed hem lijden, maar als het paard niet meer geschikt was voor het werk op de boerderij, had het geen zin om hem alleen uit sentimentele redenen te houden. Bovendien kostte de verzorging van een groot dier geld,
en Marden moest als eenzame boer praktisch zijn. Hij besprak de mogelijkheid met zijn buurman Sjeak, een boer die voor altijd had bewonderd. Voor verkopen, verbaasde Sjeak zich. Marden, dat paard is meer dan een dier voor jou, het is een broer. Wat een gek idee, ik kan hem niet meer berijden, Sjeak. Hij accepteert de zadel helemaal niet. Wat heb ik aan een paard dat je niet kunt berijden? Heb je al geprobeerd te ontdekken waarom hij zich zo gedraagt? Alles geprobeerd, dierenarts, mevrouw Jans, andere spullen, niets werkt. Sjeak krabde bedenkelijk aan zijn kin. En als het probleem niet bij voer ligt, maar bij iets dat alleen hij kan voelen. Heb je daar wel eens aan gedacht? De vraag echode dagenlang in Mardens gedachten. En als Sjeak gelijk had, en als voer niet koppig was, maar hem probeerde te beschermen tegen iets, of hem iets belangrijks wilde laten zien. De openbaring kwam op een septembermiddag, toen de lucht vol zat met lage wolken en de snijdende wind de komst van regen aankondigde. Marden was in de stal, de zadel aan de muur bewonderend, toen voer aan de deur verscheen, zachtjes hinnikte en zijn blik op het voorwerp richtte. Op dat moment nam Marden de beslissing die zijn leven voor altijd zou veranderen. Met vastberaden handen haalde hij de zadel van de muur en begon hij hem nauwkeurig te onderzoeken. Deze keer beperkte hij zich er niet toe om over het leer te strijken. Hij zocht naar losse naden, naar tekenen van slijtage die een geheim konden verbergen. En toen zag hij het een klein gaatje in de naad van de oude lapstof die de bodem van de zadel bedekte. Een gaatje zo onopvallend dat het al die jaren onopgemerkt was gebleven. Voorzichtig stak hij zijn vingers in het gaatje en voelde iets dat daar niet thuis hoorde. Zijn hart begon sneller te kloppen. Met een klein mesje vergrootte hij voorzichtig het gaatje en haalde tevoorschijn wat er verborgen zat. Een klein door de tijd verweerd blauw satijnen lintje en daarbij in kleine vierkantjes gevouwen, een oud vergeeld briefje. Zijn handen trilden toen hij het papier ontvouwde. Het handschrift was onmiskenbaar van Annelies, delicaat, squown, met die speciale manier van letters vormen die hij zo goed kende. De woorden, geschreven met verbleekte inkt, brachten de wereld tot stilstand. Als je dit vindt, Marden, is dat omdat voer je het niet liet vergeten. Ik ben nooit uit eigen wil weggegaan, vertrouw op zijn instinct. Ga terug naar de schuur waar we afscheid namen, daar ligt wat je altijd al zocht. De emotie overviel hem als een enorme golf. Zijn benen werden zwak en hij moest zich aan de muur vasthouden om niet te vallen. Annelies had een bericht achtergelaten. Na 40 jaar sprak ze weer met hem. Als je deze spannende reis van ontdekkingen volgt en meer ontroerende verhalen, zoals deze wilt ontvangen, abonneer je dan op het kanaal om geen enkel verslag te missen, dat je perspectief op liefde, loyaliteit en de mysteries die het leven ons biedt kan veranderen. Voer, die bij de deur van de stal had gestaan, naderde en drukte zijn neus tegen Mardens schouder, alsof hij wist dat hij eindelijk zijn missie had volbracht. Het paard had dat geheim jarenlang bewaard, wachtend op het juiste moment, het bericht beschermend totdat het ontdekt kon worden. Met het briefje nog trillend in zijn handen liep Marden naar de schuur. Het was een oud bouwwerk, dat diende om gereedschap en dierenvoer op te slaan. Hij was er jarenlang niet meer binnen geweest, behalve om een bepaald gereedschap te halen. De plek was vol spinnenwebben, stof en de geur van oud hout. Maar die middag hing er iets anders in de lucht. Een verwachting en energie die zijn hart onregelmatig deed kloppen. Voer volgde hem, onrustig, en Marden merkte dat het paard zijn blik steeds op de houten vloer van de schuur richtte. Toen zag hij het lijk. Hij wist altijd al van zijn bestaan. Zijn grootvader had dat kleine keldertje gebouwd om levensmiddelen in de winter op te slaan. Met de tijd was het luik bedekt met voorwerpen en vergeten. Maar nu volgend op de blik van voer,
herinnerde Marden zich het. Met moeite schoof hij de kisten en gereedschappen opzij die het luik bedekten en trok hij aan het zware hout. Het kraken van de scharnieren weerklonk door de schuur, als een zucht van verlichting. In de kleine ruimte, beschermd tegen de vochtigheid door een gewakste doek, stond een ijzeren kist. Marden haalde de kist met trillende handen tevoorschijn. Hij was afgesloten met een klein hangslot, maar het metaal was in de loop der tijd verroest. Met een tang kreeg hij hem gemakkelijk open. De inhoud van de kist was als een vuistslag in de maag en een omhelzing van het hart tegelijkertijd. Er lagen tientallen brieven, geschreven in het handschrift van Annelies, brieven die hem nooit bereikt hadden. Er waren foto's van hen samen, lachend verliefd, foto's waarvan hij niet eens wist dat ze bestonden. En er was een Sint-Benedictus medaille die Annelies altijd om haar nek droeg. Maar wat hem het meest raakte, was het document dat op de bodem van de kist lag, een geboorteakte op naam van Aurelius Lodewijk de Vries, geboren 9 maanden na de laatste keer dat Marden en Annelies elkaar zagen. De tranen kwamen onverwachts, oncontroleerbaar. Marden viel op zijn knieën op de stoffige vloer van de schuur, de akte vasthoudend alsof het kostbaarste bezit ter wereld was. Hij had een zoon, Annelies had hem niet verlaten, ze was weggehaald, gedwongen om weg te gaan. Wat was er gebeurd? Met trillende handen opende hij een van de brieven. De datum was van enkele maanden na het verdwijnen van Annelies. Mijn lieve Marden, ik weet niet of je dit ooit zult lezen, maar ik moet het proberen. Ik ben niet weggegaan uit eigen wil. Mijn vader ontdekte dat ik zwanger ben van onze zoon en dwong me naar het huis van mijn tante in Valkenburg te gaan. Hij zegt dat het is om de eer van het gezin te beschermen, dat ik na de geboorte van de baby terug kan komen. Maar ik ben bang dat dat nooit zal gebeuren. Als er iets misgaat als ik niet terug kan komen, wil ik dat je weet dat ik je meer dan alles in dit leven heb liefgehad. En dat onze zoon deze liefde altijd zal dragen. Marden las brief na brief, reconstruerend het verhaal dat hem ontnomen was. Annelies had onvermoeibaar geschreven over de zwangerschap, over de geboorte van Aurelius, over de plannen van haar vader om het kind ter adoptie aan te bieden. Ze schreef over de strijd om de jongen alleen op te voeden, over de financiële moeilijkheden, over de heimwee die ze naar hem voelde. De laatste brief was anders dan de andere fiet, geschreven met een trillender handschrift, alsof Annelies erg ziek was. Marden, onze zoon, is nu een man. Hij is 75 jaar en lijkt op jou. Hij heeft dezelfde vriendelijke manier, dezelfde kracht in zijn handen, dezelfde liefde voor dieren. Hij werkt op een boerderij in Thorn. Ik heb al die jaren niet de moed gehad om hem over jou te vertellen, uit angst dat mijn vader hem iets zou aandoen. Maar nu ik ga, wil ik dat jullie elkaar vinden. Zijn adres staat op de envelop. Alsjeblieft, Marden, zoek onze zoon op. Vertel hem dat hij zeer geliefd was, zelfs op afstand. Het adres stond op een klein vergeeld briefje. Aurelius Lodewijk de Vries, boerderij, Hoop, Thorn, Limburg. Marden bleef tot zonsondergang in de schuur. De brieven lezend en herlezend probeerde 40 jaar verloren leven te verwerken. Wier bleef de hele tijd bij hem, alsof hij wist dat zijn eigenaar gezelschap nodig had in dit moment van overweldigende openbaar. Toen hij eindelijk opstond, voelde Marden zich een veranderd man. De pijn van het verlies van Annelies was er nog steeds, misschien wel intenser, nu hij de hele waarheid kende. Maar er was ook een nieuwe hoop en licht aan het einde van de tunnel. Hij had een zoon, hij had familie. In de dagen die volgden, bereidde Marden zich voor op de belangrijkste reis van zijn leven. Hij verzorgde de dieren, vroeg Sjaak om op het erf te letten en vertrok naar Thorn
met een hart vol verwachting en angst. Boerderijhoop lag in de buitenwijken van de historische stad. Het was kleiner dan die van Maarden, maar goed onderhouden, met groene weiden en gezonde dieren. Toen hij bij de poort aankwam, zag Maarden een man van een jaar of 40 een hek repareren. Lang, sterk, met trekken die een perfecte mix waren van hemzelf en Annelies. Pardon, zei Maarden, uit de pick-up stappend. Bent u Aurelius Lodewijk de Vries? De man draaide zich om en Maarden voelde zijn hart stoppen. Het was alsof hij zichzelf 40 jaar jonger zag, maar met de blauwe ogen van Annelies. Jazeker, waarmee kan ik u van dienst zijn? Mijn naam is Maarden de Vries. Ik kende uw moeder, Annelies. Aurelius' gezicht veranderde ogenblikkelijk. Een schaduw van verdriet gleed over zijn blauwe ogen. Mijn moeder is 5 jaar geleden overleden, zei hij, met een brok in zijn keel. Wij hielden van elkaar. Heel lang geleden. Maarden haalde een van de foto's die hij in de kist had gevonden uit zijn zak. Het was een foto van hem en Annelies in elkaars armen, lachend, met de opkomende zon op de achtergrond. Aurelius pakte de foto met trillende handen. Ongelooflijk, u bent mijn vader. Als je in maart 1955 is geboren bent, ja, ik ben je vader. Wat er daarna gebeurde, was een van de meest emotionele momenten in Maardens leven. Aurelius liet het gereedschap vallen dat hij vasthield en omarmde hem stevig, alsof hij 40 jaar aan verloren omarmingen wilde inhalen. De 2 mannen heilden samen, daar midden in het veld, terwijl de zon achter de heuvels onderging. Mijn moeder sprak over u, zei Aurelius, toen ze eindelijk loslieten. Ze noemde geen naam, maar sprak over een goede man van wie ze hield en die ze moest verlaten. Ik heb altijd geweten dat er meer achter zat. Maarden vertelde alles wat hij ontdekt had, liet de brieven zien, legde uit over vuur en het geheim in het zadel. Aurelius luisterde aandachtig, soms lachend, soms zijn ogen afvegend. Dus je bedoelt dat het paard al die jaren het geheim heeft bewaard? Vroeg Aurelius, ongelooflijk. Wie wist dat er iets was wat ik moest ontdekken? Dieren voelen die dingen aan zo'n. Je moeder moet hem gevraagd hebben om over het geheim te waken. Ik moet dat paard ontmoeten, zei Aurelius, glimlachend, voor het eerst sinds ze elkaar hadden ontmoet. 2 weken later bezocht Aurelius de boerderij van Maarden. De ontmoeting tussen hem en vuur was magisch. Het paard dat wekenlang de zadel had geweigerd, naderde Aurelius alsof het hem herkende, alsof het wist wie hij was. Het liet zich aanraken, borstelen en met zich praten. En toen Maarden de zadel opdeed, dezelfde zadel die zo lang het geheim had bewaard, accepteerde vuur hem gehoorzaam, alsof zijn missie eindelijk voltooid was. Vader en zoon reden samen over de paden van de boerderij, pratende over Annelies, over de verloren jaren, over de toekomst die ze nu samen konden opbouwen. Aurelius besloot om naar de boerderij van zijn vader te verhuizen met zijn eigen gezin, een lieve vrouw en 2 kleine kinderen die Maarden verwelkomde als de kleinkinderen die hij nooit had verwacht te hebben. Boerderij de Zonnebloem kreeg nieuw leven. Het gelach van de kinderen weerklonk over de velden. Het huis vulde zich met liefde en gesprekken, en Maarden ontdekte het geluk dat hij dacht voor altijd verloren te hebben. Vier bleef zijn trouwe metgezel, maar nu met een speciale waardigheid, alsof hij wist dat hij de belangrijkste missie van zijn leven had volbracht. Wanneer Maardens kleinkinderen vroegen waarom op zo van dat paard hield,
vertelde hij het verhaal van het geheim in de zadel, hoe vuur de schakel was geweest tussen verleden en heden, de bewaker van een waarheid die alles veranderde. Jaren later, toen vuur eindelijk ging rusten, begroef Maarten hem boven op de heuvel met uitzicht over de hele boerderij. Op de eenvoudige houten schraafsteen schreef hij alleen vuur, de bewaker van de geheimen van het hart, en elke ochtend, wanneer hij naar het graf van het paard ging, bedankte Maarten het dier in stilte dat het grootste geluk van zijn leven had bewaard. De kans om zijn zoon te leren kennen en te ontdekken dat ware liefde, zelfs gescheiden door tijd en afstand, altijd een manier vindt om zich te openbaren. Aurelius, die niet alleen zoon, maar ook partner op de boerderij was geworden, zei vaak dat dieren vermomde engelen zijn die God in ons leven plaatst om te zorgen voor wat het meest belangrijk is. De banden van het hart die de tijd niet kan breken. En zo, onder de open lucht van de Achterhoek, tussen groene heuvels en gouden velden, kwam de familie die het lot had gescheiden weer samen, dankzij de intuïtie van een trouw paard dat een geheim wist te bewaren tot het juiste moment om het te onthullen. De zadel hangt nog steeds aan de muur van de stal, maar nu als een heilige reliquie, een symbool dat wonderen soms tot ons komen via de eenvoudigste en puurste wezens, diegenen die onvoorwaardelijk liefhebben en beschermen zonder iets terug te vragen, alleen wachtend tot het menselijk hart klaar is om te ontvangen wat altijd al van rechtswege het zijne was, liefde, familie en de kans om opnieuw te beginnen.